Dus van die ouders die 50. En die zei die naam dan gewoon mij van mij. Bij de Radio van de Wal uit Ljout. 4 wonen kosten ze toen. Nou ben ze €100 misschien. Het is een Van Leeuwen die er in de tijd mee begon met blikken watersgoed. En later is wat luxe wijntjes. En toen begon daar met vrachtwijn, daar Eindhoven. En toen is meneer Van Leeuwen ook begonnen. Maar die types ik niet, zodra daar Eindhoven een nieuw model hier, nieuw type, dan maken Lion Toys dat ook. Want de Lion Toys had nooit wat bijhouden voor zichzelf. Er zijn een paar jongens die hadden in de jaren 80 wat bijhouden zocht wat ze vinden konden. En nou ja, daar is dit van kwam. En dan kun je tenminste als ze samenlaten nog er een beetje achter komen hoe hard dat het is en wat je nog gaat maken en wat je ziek je. Dus ik kan het net vinden voor zichzelf, maar daar had ik een hele mooie in. Dat is in de jaren 70 ben die dingen uit de 80 en daar had ik een tafelondersteker. Ze daar, en dat is van de Vallei, een molenfabriek zal dat wel westen. En die ben heel speciaal. Die kist eigenlijk net, die vindt eigenlijk net. Als die al vindt, dan ben ze net te betalen. Dat is dus. Ik ken eruit is naar Ronson, dat schijnt een heel goed merk te zijn, maar dat weet ik dus echt. Hij doet het net meer. Ja, dan moet er gas in of zo. Maar dat is wel apart. Moest ik je reclame weer dat van die mensen. Ja, hoe nemen ze dat? Een relatiegeschenk. Daar ben ik wel wees mee. Zulke soort dingen. Ik ben zelf ook chauffeur dus. Nou momenteel bij Ommer, maar in de tijd had ik nog wat de boetel reden. En ik ben hiermee begonnen. Bij dus, ja, eigenlijk had ik eerst in de gringen te zitten, maar daar is net een modeltje van. Maar toen ben ik later bij Sigersma in hier begonnen. Te cheese reden. En ja, het bedrijf bestaat al net meer, er een paar keer na. En dus dat had wel wat een speciale betekenis. Ja, dat moet naar Karken bij, dat zie ik nog altijd dan. Dus als er iemand die niet gelezen had, die kan wel bellen. Ja, ik ben altijd een daagman, ja, dat nou nog. Ze wonen weer 2, 3 jaar alleen. Bij Ommer en Scania te gaan, maar toen weet ik wat griepen, toen weet ik wat van een rode, ja, maar dat is gelukkig goed betalen. Ik ben vast ook al aan het inpakken, maar van de hobbybeurs, die is aanstaan in Ljout, in het WTC. Die zei zomaar, weet ik weet nou in november, begin november, en daar staan we 4 oude dagen meestal. Gewoon snel laten, ja, dan maken we net verkeerpje of zo. En nou ja, dan neem ik ook wat apart mee, dus is ook wat apart. Dat is eigenlijk een van de enigste uitvoerings waar het een glasje zit. En ik ben wel wees mee, zoks, en ik nog zo mooi. Maar ja, ik sla ook wel eens wat trooi, hè. Dus, ja, klaar. De familie weet het wel. Die zou wel denken, hij weet dan het beter. En ik had er zelf geen erg in, dat scheelt. Hè?